rock'n'roll-slag. En wat doen we dan? In plaats van dat we hele akkoorden spelen, spelen we twee snaren eigenlijk. Alleen de A-snaar bij het A-akkoord bijvoorbeeld. En dan de D-snaar. En dan gaan we twee keer twee snaren maar aanraken. Niet de rest, anders krijg je dit. Dat is niet mooi. Twee keer 0-2 en twee keer 0-4. En niet zoals bij de heen en weer slag. Heen en weer zwaaien. Nee, bij rock'n'roll gaan we alleen maar naar beneden. Go van dat dak af. Waarschuwing, et cetera.